krijg de laatste tijd vrij veel de vraag welke oogschaduw ik op mijn ogen gebruik, welke lippenstift ik draag, welke fondant ik aan heb. Maar ik heb een nieuw everyday make-up routine en ik ga die vandaag laten zien. Ik heb op Twitter gevraagd of dat jullie liever een voice-over hadden, een talk-through of een beetje van de twee. En de talk-through of de beetje van de twee heeft denk ik gewonnen. Dus dit gaat een iets langere video zijn dan normaal. Ik hoop dat jullie het leuk vinden en let's get into it. Het eerste wat ik gedaan heb voordat ik ben gaan zitten is mijn handen even gewassen en dan mijn standaard gezichtscremes opgedaan. Ik heb de Ginseng Refreshing Eye Cream van Origins gebruikt. Dat is een heel aangename oogcreme en die heeft ook zo wat een brightening effect, dus dat gaat zo wat highlighten. En dan heb ik ook de Original Skin Renewal Serum van Origins gebruikt. Op het moment dat dat was ingetrokken, heb ik gewoon mijn standaard dagcreme aangebracht en ik ben vandaag in de Origins family gebleven en heb hier de Ginseng Energy Boosting Moisturizer gebruikt. Als ik weet dat het een iets langere dag of net een heel warme dag gaat zijn, dan zorg ik ervoor dat mijn wenkbrauwen, want dat vind ik heel belangrijk, zeker blijven zitten. En dan gebruik ik eerst de NYX Eyebrow Shaper en dat is een soort gel. Dus ik kam eerst even door mijn wenkbrauwen heen. En dan ga ik die gel stick erover zetten. Dat is eigenlijk een soort waxgel. En dan wacht ik tot dat is ingetrokken vooraleer ik verder ga met mijn wenkbrauwen. Eerst en vooral under eyes. Ik heb daar heel veel last van. Die zijn altijd heel donker. En hier gebruik ik de NYX Above and Beyond Full Coverage Concealer voor samen met een Real Techniques borsteltje. Eigenlijk een savate dunne laag nog wel aanbrengen onder mijn ogen. En dan gebruik ik een beauty blender om hier even over te gaan. Mijn huid is echt super gevoelig aan alles van fondant en zo. Dus ik mag al heel lang geen MAC Cosmetics fondantijns meer gebruiken. Ook geen concealer. Dat is echt allemaal heel lastig. Op het moment dat ik ook iets op mijn gezicht doe, dat mijn huid me zegt van no girl, dan heb ik gevonden dat ik heel veel last van acne of zwarte puntjes. Of gewoon zoals nu deze. Dat is gewoon een vlekje. Er zit niks onder of zo. Dat is gewoon een vlek dat er al 3 weken aan zit. Dus ik moet eigenlijk heel hard oppassen met wat ik op mijn gezicht doe. Dus ik draag liever geen fondant. Ook omdat mijn huid is vrij vettig. Ik heb ook een zeer gemengde huid. Ik heb een heel rare huid. En als ik dan toch fondant draag, dan zie je dat zo hard op het einde van de dag. Je ziet die strepen erin. Ik kan er alles onder zetten en over zetten dat ik wil. Maar dat fondant ga je altijd heel hard opmerken. Totdat ik een staaltje heb gebruikt van de Jean d'Arcel All Day Long make-up fondant. Ik had hier dus een staaltje van gevonden. Ik moest op een dag naar een evenement en ik had echt even zo last van vlekjes. Ik heb dat erop gedaan. Ik dacht, fuck it, we'll see, I'll deal with it tomorrow. En de avond zelf had ik zelfs al niet meer door dat ik fondant op had, want ik was gewoon mijn ogen aan het ontschminken. Opeens kwam er bruin mee af van mijn fondant. Ik dacht van, holy fuck, zalig product. Dus je ziet het niet. En deze is er ook één zonder olie en parfum. Wat dat blijkbaar nodig is voor mijn huid, want mijn huid kan niet goed tegen. Mijn favoriete tool is en blijft de beauty blender. Ik breng eigenlijk graag direct op mijn huid het product aan. En dan kan ik dat meteen gaan wegstempelen. En a little bit goes a long way met deze fondant dat ik gemerkt heb. Zoals ik zei, ik had een klein staaltje en ik heb er echt een maand of zo mee kunnen doen. Dat was zot. So much better already. Die hebben echt mooie finish. En ik moet zelfs geen poeier dragen, wat dat schitterend is, want dat mag ik zo gezegd ook niet van mijn huid. En hij droogt eigenlijk op naar een soort poeier. Nu ga ik mijn Smashbox Full Exposure paletje gebruiken. En dit is echt mijn nieuwe fucking holy grail. Mijn zus Romy is die ook heel tijd van mij aan het stelen. Dat is zo'n palet dat je gewoon kan meenemen op vakantie. En hier zit alles in. Ik begin nu met een zanderige kleur in mijn ooghoek. Ik gebruik hier een MAC 224, ja 224 van. Ik weet ook niet waarom dat in Engels ging. Ik heb ook het gevoel, als je een basis nodig hebt onder je oogschaduw, feel free om dat te doen. Omdat dit zo'n everyday supersnelle make-up is. Ik kan deze echt op 10 minuten. Maar wat ik dus echt niet genoeg tijd voor heb om nog de primer en zo te doen, is dat niet echt nodig. En ik heb ook het gevoel dat mijn oogschaduw, zeker met deze palet, altijd perfect blijft zitten. Dat is heel mooi als je, zoals mij, donkere wenkbrauwen hebt en dan een soort blauw-grijze oog. Dat oranje in die zanderige kleuren, dat complementeert dat zo mooi. Ik gebruik nu mijn MAC 212 penseel. Dat is een van mijn faves, doe ik ook mijn wenkbrauw mee. En ik neem het allerzwartste kleurtje in het palet. En daarmee ga ik ook een soort van, niet een eyeliner trekken, maar aan de bovenkant wordt mijn wimpers zitten gaan. Ik vind dat echt een major
een major verschil van je wimpers. Die gaan dan om een of andere reden veel dikker lijken. Niet per se langer, maar echt dikker. En het is echt wel no effort. Het is gedaan in 2 seconden. En het mimiekt een beetje een eyeliner zonder echt er een hevige eyeliner op te zetten. Wat ik bij mij altijd veel te hevig vind. Nu neem ik het penseel zelf dat hierbij komt en pak ik de donkerbruine kleur met het penseelborsteltje. En hiermee ga ik eigenlijk aan de buitenkant nog altijd vrij dicht tegen mijn wimpers, maar ook zo een beetje daar in de crease. Ik moet echt zo een beetje een V of een soort C hier zoeken. De vorm, hè. En dan ga ik ook gewoon een klein beetje donkerder maken. En pak ik terug gewoon die grote borstel van MAC. Trouwens echt een aanrader voor gewoon zo de basic fluff. Nu gewoon even zorgen dat de kleur die we daar net hebben neergezet een beetje meer uitgevaagd wordt. En allemaal smoky en natuurlijk lijkt. Ik neem nu gewoon de donkerste bruine kleur en ga lichtjes rond de buitenkant. Eigenlijk hetzelfde dat we daarnet hebben gedaan met de bovenkant van mijn wimpers. Maar natuurlijk niet aan de onderkant. En ik ga niet helemaal tot binnen. Ik blijf eigenlijk vrij buiten. Nu neem ik die penselbrush van MAC. En ik pak ook even, ja, terug de kleur die we in ons crease hebben gedaan. Of de kleur daarnaast, die is iets lichter. Je hebt gewoon een klein beetje iets nodig om dat hier te doen bewegen. Ik gebruik zelf heel graag goedkope mascara, zoals deze van de Kruidvat. Maar ik heb een klein geheimpje. Ik gebruik mijn Photo Finish Lash Primer van Smashbox Ronde. Dat is een witte die doorzichtig opdroogt. En dan zijn die wimpers eigenlijk al kei lang. En dan moet je die gewoon zwarter maken met een goedkope. Dus dat ga ik nu even doen, want dat moet wel een secondje drogen. En dan kan ik eerst mijn wenkbrauwen doen. Nu is het tijd voor wenkbrauwen. Ik ben geobsedeerd met de producten van Allure. Ik zeg het altijd verkeerd. Ik heb al in mijn laatste make-up video deze gel toen getoond. Die draag ik heel graag. Maar die pakt iets meer tijd in beslag om aan te brengen. Want ik ben een heel beetje precies. Dus dat moet heel juist zijn. Dus als ik dus in de ochtend, want deze is echt zo mijn everyday, we need to move, bitch needs to be in the car already kind of day. Dan gebruik ik liever van Allure hun paletje. Daar zit ook een gel in. Maar ik gebruik daar de donkerste poeierkleur gewoon van. Tegen nu is normaal gezien ongeveer de gel zo goed als opgedroogd. Dus ik ga hier gewoon... Ik begin altijd aan het hoogste punt van mijn wenkbrauw. En daar werk ik mijn weg naar de buitenkant toe. Oké, hou zeker je spoelje bij de hand, want ik ga hier heel vaak even door. Uw gel komt dan, zeg maar... Of ja, uw wax komt dan zeg maar een beetje los, maar dat is op zich geen probleem, want die blijft er nog altijd zitten. Jij bent gewoon nu aan het shapen en die in een betere vorm aan het leggen. Ik probeer zo weinig mogelijk bij het binnenste van mijn wenkbrauwen te komen. Enkel om echt zo, als ik amper nog producten op mijn borstel heb zitten, een klein beetje vervagen. Voor mijn onderste wimpers gebruik ik graag de Roller Lash van Benefit. En nu dat mijn Smashbox Primer op mijn bovenste wimpers volledig gedroogd is, ga ik dus gewoon met een goedkope drugstore Kruidvat mascara erover. Want eigenlijk heb ik al zeg maar mascara aan, maar die is gewoon niet zwart dan. En nu zorg ik ervoor dat die zwart wordt. En wat ik heel mooi vind is zo deze pen van Allure. En dat is gewoon een matte huidskleurachtige stift. En hiermee zet ik een lijntje onder mijn wenkbrauwen. Ik ga dat niet zo laten, obviously. Ik gebruik dan gewoon een standaard, whatever penseel deze is. En daar vervaag ik deze mee uit. Ik voel me wel een beetje fancy, dus ik ga wel wat highlighter doen. En daarmee gebruik ik dan het Strobe of Genius palet van NYX. In de comments zeggen ze altijd dat ik dat verkeerd zeg, maar ik snap het gewoon niet. En dan neem ik meestal deze kleur hier in het midden, die is heel mooi, maar ook heel donker. En dan mix ik die met die eerste kleur. En daarmee ga ik op mijn jukbeen er een beetje aanbrengen. Wat ik de laatste tijd ook gemerkt heb, is wat ik doe de laatste tijd, is deze, dus de middelste, gewoon op een nude lippenstift te zetten. Ik ga dat nu even doen om te laten zien. Dus zo echt mijn nude go-to lippenstift dat altijd in mijn handen zit, is Veel van MAC. Ik ben trouwens nog op zoek naar zo iets meer nude, want deze is Sava Roos nog. Dus als jullie goede nudes weten, laat even in de comments hieronder weten. Eender van welk merk.
Deze is nog gemakkelijk throw-on en we're off. Maar ik ga nu toch een klein beetje van dus die middelste highlight pakken. Don't overdo it. En deze is het eigenlijk. Deze is wat ik doe als ik een everyday make-up doe tegenwoordig. Dat is de nieuwe everyday one. Als jullie dat hier hebben volgehouden, bedankt alvast. Als jullie nog tips weten of vragen hebben of het een of het ander, dat gewoon even in de reacties hieronder weten. Ik bedank jullie echt om te kijken. Als je het leuk vond, geef zeker een like. Abonneer op mijn kanaal door op deze bal hier te klikken. Mijn vorige video kan je daar vinden. En ik zie jullie volgende keer. Mwah. Bye!